Jesse. Jammer genoeg in Gorgolo. Volgens in de steekraad met geluid, alles was professioneel regel. Ik heb zelf al met je man gesproken bij E&O. Daar regelt het geluid ook. Geen geluid. Dus jammer zijn. Wat is jammer? Het is nog hoog, hè? Hij kan er gewoon niet. Ben ik klaar voor? Eerste nummer, dames en heren, is het ruizen de golven. Thank you.
Oh.
hadden uitgekozen. Het beloofde een echte pleziertocht te worden. Neem een stoel, gooi dan. De kapitein. Ahoy. Had nog veel passagiers. Ahoy. Ja, ben jullie nou de passagiers? Dus, even opnieuw. Jullie kunnen met rozen. Jullie kunnen met rozen. Dus de kapitein had al veel passagiers. Ahoy! Ja. En daarvoor hadden de matrozen opdracht gegeven de boot goed schoon te maken en een feest ten aanzien te geven. We kwamen al vroeg op de boot en de kapitein stond al op de commandobrug. Heerlijk te genieten van zijn pijpje, maar geen hier. En was in een vrolijk gesprek met de stuurman. Ahoy. De matrozen. Ahoy. Waren nog ijverig aan het dek bezig met de laatste toebereidselen voor het vertrek. De machinist. Hoi. En de stoker. Ahoy. Waren reeds op hun post en wachten op het vertrek zijn dat de kapitein. Ahoy. Zou geven. Toen de passagiers. Ahoy. Aan boord waren naar boven de stuurman. Het zal warm worden, stoker. Ahoy. Zei de machinist. Ahoy. Geloof dat maar, zei de stoker. Ahoy. En hij dacht, een stoker. Ahoy. Is dan maar het belangrijkste op de boot. Ahoy. Had het gemakkelijk. Af en toe liet de kapitein. Ahoy. De fluit blazen en lachte als de passagiers. Schrokken. En hij dacht, stik maar met je rotzooi. OB, als een ander schip aankwam met hele mooie vrouwen aan boord, dan kwam de stuurman. Ahoy. En deed als goed stuurman. Ahoy. Ja, onze stuurman mocht er zijn. Plotseling werd de rust verstoord. De passagiers begonnen te schreeuwen. De matrozen schreeuwen. Hele bril op. Het dreigt een tumult te worden. De stoker. En één keer, de stoker. Ahoy. En de machinist. Ahoy. Zijn ook al naar boven gekomen en rennen met de matrozen. Ahoy. En de passagiers. Ahoy. Over het dek. Allen roepen maar, kapitein. Ahoy. Kapitein. Waar ben je toch? Moet je geen hier. De linnen, juffrouw. Nee, dat was het toch. Ik heb nog niet gezegd, zo stond jij al. Dus eerst in partnerschap vind je door de linnen, juffrouw. De linnen, juffrouw. Ja, ligt in het verhaal. Stoker. Ahoy. Waarom de passagiers? Ja. Zwemt er naartoe en grijpt de reddingsboei. Zo wordt de linnen, juffrouw. Door de matrozen. Binnenboord gehaald. Onder de passagiers. Gaat een luid hoera op als een linnenjuffrouw. Weer op het droge is. De machinist. Ahoy. De stoker. Ahoy. En de stuurman. Ahoy. Gaan weer naar hun post terug in de natte linnenjuffrouw. Gaat droge kleren aan. De kapitein. Ahoy. Had dus de situatie gered. Een luid hoera voor onze kapitein. Ahoy. En onze linnenjuffrouw. Ahoy. Dank u wel. Dank u wel.
zegenen ze allemaal niet. Bye.
Honey Amsterdam. No, not me. Een hele goede jaarwisseling. Wel thuis, maak er een mooie dag van en tot ziens.